er is altijd van alles te beleven. Hè? Zeehoentjes, steenlopers, aalschovers. Het komt jou te jaren, dus ideaal fotoplak. Ja, want er zijn stel ergens los, hè? Ja, ik kom helemaal uit de Westerheen. Zo, dat is een heel oud gebied. Ja, maar ja, daar is ook wel altijd vol te beleven. Maar het leukste is om een beetje te variëren qua natuurgebied. En dan zie je nog wat andere diersoorten. Je moet wel geduld hebben, hè? Ja, heel vol geduld. Dat hield hij het krak net of krakt wel. Ik ben 18 jaar en ja, ik doe het nog maar 2 heel jaar, maar ik vind het leukste aan de natuur dat er altijd actie in is en altijd weer iets aparts. Of, ja, de natuur laat me altijd verrassen, dus dat is echt het mooiste aan de natuur. Ik had in de naam van vogels en zo altijd wel van mijn pa geleerd. En ja, de natuur zit wel echt in de familie. En ja, op een dag toen ik bij mijn omkend tante. En toen zag ik een vlinder in de vlinderstruik. En ik ook zo mooi op een foto zat, toen dacht ik wil meer foto's van een meidje. Ja, en sindsdien is het begonnen. Als het mogelijk is, dan is het natuurlijk wel heel mooi om die beroepen van te meidje. Ja, want wat doet ze squallen dan? Ik zit nu op een NHL stand in Iljout. Ik doe een opleiding Creative Business, rocht op marketing. Ik ken alle kanten nog op. Misschien wil ik wel een redacteur van Natuurblad en kan ik wel combineren met fotografie bij wijze van spreken. Het is heel moeilijk om te kiezen welke nou het mooiste is. Maar ik ben het meest trots op de foto waarvan een protter linksom komt vliegen en op een toren wil zetten waar helemaal eigenlijk geen plak meer is voor de protter. Die hier de prijs won in een groene camera. Ja, een stukje herkenning van echt de vakjury en ik kreeg altijd heel leuke reacties op. En die foto wordt gepubliceerd in meerdere magazines. En ik vind het gewoon heel leuk om het door mijn eigen te laten zien hoe ik de natuur zie. Ik ben heel vaak op pad. Als het eigenlijk mooi waar is, dan ga ik lekker op uit. En dan ga ik vaak met mijn paak in de auto, wij met mijn op pad. En dan zie ik wel wat de natuur me houdt. Het is een echte verslaving. Ja, het was zo. Als een vogel geloerd jest of als je een vogel vliegt, dan gaat het gelijk zien waar het gaat zitten en hoe zou ik het in beeld brengen. En, het is echt een onderdeel van mijn lichaam. Ik probeer hem altijd overal maar in te nemen, zodat ik geen enkel moment mis. Dat is, ja, ik ken mezelf net voor jaar natuurlijk altijd een heel mooi hermelijntje van mijn deel. Dan maak ik altijd de camera bij me. Ja. Dat zou ik mezelf net kennen van jaar.